Hallo Maya. Hoi. Hi. Ik heb een vraagje. Ja. Waardoor heb jij voor de Lenormand kaarten gekozen? Waarvoor trok dat jou zo aan? Ik heb gekozen eerst voor de Mail Lenormand. Die vond ik, ik vond de Lenormand op de een of andere manier sprak mij dat aan. Dat zijn deze kijkers. Oké. En die waren ook goedkoop, ik geloof 5 euro, 10 euro. En ik denk van nou, daar ga ik gewoon mee beginnen. En dat lijkt me leuk om daarmee te kijken of het gaat. Ja, daar was ik zeg maar een jaar mee bezig. Of misschien een halfjaartje zelfs. En toen zag ik ineens de kaarten van Giro Marchetti. Oké, die zijn wel mooi inderdaad. Die vond ik heel erg mooi en daar ben ik eigenlijk heel snel op overgestapt. Omdat dat mij veel meer trok. En het gekke was dat ik op internet zag ik ineens 8 kaarten van Giro Marchetti. Die ik niet in deze kaartenset zag. Of nee, ik zag er 4. Ik zag 4 afbeeldingen en ik dacht, oh, die zou ik zo graag willen hebben. Maar ja, dat was Amerika en ik denk, ja, dat gaat nog gewoon, dat was uitverkocht en dat was toch al heel lang uitverkocht. Ik denk, nou, dat gaat hem niet worden. Ik ga gewoon met deze verder. Totdat ik ineens zag dat ze wel bestonden. En toen was de Expanded Lenormand. En wat is daar het verschil mee? Het verschil is dat de Expanded Lenormand dat hij 8 kaarten meer heeft. Of sowieso 11 kaarten meer. Maar 8 nieuwe kaarten. Die hier bij deze er niet zijn. Oké. En ze hebben nog een andere hond, zeg maar. Extra paar vogels hebben ze. En ze hebben een extra man en vrouw. En dat is altijd wel heel erg handig. En ik vind het zelf fijner en leuker werken met deze set. En zeker voor relatieleggingen. Maar. Ja. Niet zo lang geleden had jij, Ellen, het over de kippenkaarten. Klopt, Nou, ja. Die vind ik gewoon zo geweldig. En ook van Giro Marchetti natuurlijk, net als die andere 2. Klopt. Ik denk, ja, dat vind ik zo geweldig. En wat mij nu opvalt, sinds een klein tijdje, want ik heb er nog maar kort. Ik heb er nog maar 2 of 3 leggingen mee gelegd. Deze zijn knijtergoed met financiële vragen en met werkleggingen, vind ik zelf. Het is zo duidelijk dat ik zo verbaasd ben. Financiële leggingen vond ik zelf altijd best wel moeilijk. En ik merk dat het met de kippenkaarten heel snel gaat. Dus dat is wellicht ook een goede tip voor jou. Ik heb het zelf ook ervaren. Klopt. Oh, ja. Kijk. Dus dat is een goede tip voor de kijkers. Goede tip voor de kijkers. Ja. Dankjewel. Ik zag toen ik 20 was de tarotdeck van Rider-Waite. Maar ik vond het geen mooie afbeelding. Dus het lukte mij ook niet goed om die afbeeldingen helemaal op te kunnen nemen. En daardoor ben ik begonnen met... ik heb het wel geprobeerd. Ik heb het ook wel gedaan. Leggingen voor vrienden gelegd en zo. Maar op de een of andere manier ben ik daar niet echt verder mee gegaan. Dus pas later, echt misschien wel 30 jaar later, zag ik ineens die Mail Lenormand en dacht ik van, dat sprak me op de een of andere manier gewoon aan. Omdat het minder kaarten waren, dus dat vond ik heel erg belangrijk. Ik denk, dat zijn er 36 in plaats van 78. Ik denk, dan hoef ik er niet zoveel uit mijn hoofd te leren. Maar ja, dat was natuurlijk zwaar onderschat. Want bij de Lenormand, of bij de tarot staat vaak 1 kaart voor 1 ding. Maar bij de Lenormand staat 1 kaart vaak voor 10 verschillende dingen. Dus ik was nog verder van huis. Maar goed, het sprak me aan en ik ben ermee verder gegaan. En ja, ik had er ook zeker wat mee, maar dat is wel de reden dat ik ermee begonnen ben. Want je bent dan met de zigeunerkaartjes begonnen, hoe noemen ze dat wel eens of niet? Nee, zigeunerkaarten zijn de kaarten die ik van jou heb gehad. Weet je wel, die andere kaarten? Zijn die. Oké, sorry. Dit zijn de Mail Lenormand kaarten en daar ben ik mee begonnen, omdat vanwege dus die 36 kaarten. Oké. En voor wie heb jij voor het eerst een kaartlegging gedaan? Voor vrienden heb ik kaartleggen gedaan, maar dat spreek ik over dus heel lang geleden, toen ik een jaar of 20 was, met de tarot. En toen heb ik het gewoon heel lang laten liggen en ik denk dat ik 4 jaar geleden, 5 jaar geleden inmiddels echt ben begonnen met serieus leggen ook voor klanten. Welke legging gebruik jij het meest? Een relatielegging, die heb ik eigenlijk van mijn gidsen en mijzelf ontworpen.
Oké. En dat is voor mij heel duidelijk. Ik leg meestal 12 kaarten, maar soms ook meer. Ligt natuurlijk weer aan de vraagstelster of steller. Ik leg een kaart zeg maar over hoe de vraagstelster zelf denkt. Maar ik begin eerst met degene over wie ze een vraag heeft. Meestal is het een vrouw, dus ik zeg daarom ook ze nu even. Dus ik leg de eerste kaarten van hoe denkt hij. Dan leg ik de kaarten hoe denkt zij, de vraagstelster. Dan leg ik 3 kaarten over de toekomst, of de nabije toekomst, hoe het gaat verlopen in de energie van nu. En dan leg ik 3 tipkaartjes om te kijken wat je zelf kan doen om de situatie in de toekomst te gaan veranderen als die niet zo lekker zou verlopen in de toekomst. Dus er zijn een paar puntjes waar je op kan letten, zodat die toekomst weer kan veranderen. En je geeft aan dat je het zelf, deze legging voor jezelf hebt, laat maar zeggen, ontwikkeld? Nee, Niet? Oh, nee, dat niet? daar ga ik niet op in. Oké. Want de vraagstelster, dat maakt de vraagstelster niet uit. De vraagstelster gaat het om het antwoord en niet om wat ik doe en wat ik leg. Wat is voor jou het verschil tussen de tarotkaarten en de Lenormand-kaarten? De Lenormand-kaarten zijn eigenlijk best wel, die hebben zeg maar 1 afbeelding en hebben 10 verschillende of 30 verschillende betekenissen, dus dat is best veel. En de tarot heeft dus elke afbeelding heeft 1 betekenis, meestal. En ja, dan heb je 78 betekenissen. Dat vind ik hartstikke veel al, maar wel heel erg duidelijk. Dus vroeger zou ik zeggen, zou ik echt wel begonnen zijn met de tarot. Absoluut. En dan was het ook wel goed. En nu denk ik ook wel weer om daarover weer naar terug te gaan. Of in ieder geval een combinatie te maken. Of ook wel eens gewoon de tarot te doen. Dus dat is eigenlijk wel het verschil. En met Lenormand voel ik heel veel in. Dus ik ben ook heel benieuwd of dat met de tarot ook zo is. En je hoort achter me allemaal brulkikkers en die wilden wij er ook wel op hebben. Dus altijd leuk. Hoe ben je begonnen met de Lenormand kaartleggingen? Ik ben begonnen met zeg maar te kijken per afbeelding wat de afbeelding mij vertelde. En ja, wat ik daarbij voelde, wat voor betekenis ik voelde, heb ik dat ook opgeschreven. En toen ben ik begonnen eigenlijk met kaartleggen met een thema en vraag, heel makkelijk. En ik heb eigenlijk gezegd, thema is werk en wat voor werk krijg ik. En ik heb 1 kaart gelegd. En een tijdje later ben ik begonnen met combinatiekaarten te maken. En daarna met bijvoorbeeld 3 kaarten te leggen. Maar wat ik in het begin heel erg deed, en dat heb ik eigenlijk best wel tot misschien een jaar geleden gedaan, zonder dat ik er erg in had, dat ik geen combinatiekaarten van maakte. Ik deed dus 1 kaart, 2 kaarten, maar ik zag de eerste kaart los van de tweede kaart. Ja, ik heb misschien een jaartje geleden dacht ik van, oh, dat gaan we anders doen. En daar is ook een foefje voor. Het kan zijn dat je er meteen al wil beginnen met combinatiekaarten maken. Dus de eerste kaart koppelen aan de tweede kaart. Het kan ook zijn dat je al wat verder bent of dat je al een aantal jaren de Lenormand legt, maar dat je de combinatiekaarten niet doet. En daar is dus een heel goed foefje voor. Dat je bedenkt van oké, bijvoorbeeld familieruzie. Je neemt een woord in je hoofd, familieruzie, en dan ga je kijken op de kaarten van welke kaart geeft dat aan. Nou, familie. Kaart nummer 4 geeft familie aan. En ruzie is kaart nummer 11. Dus dat is familieruzie. En zo kan je eigenlijk met, neem een stuk of 50 woorden en ga dan kijken voor de combinatiekaarten welke 2 kaarten hierop aansluiten. En zo leer jij voor het beste voor jou hoe de Lenormand voor jou is. Welke kaarten trekken jou het meeste aan in de Lenormand deck? Wat mij het meeste aantrekt zijn dat er extra kaarten zijn. Wat mij aantrekt zijn de man en de vrouw in de extra kaartendek. Altijd heel handig voor relatieleggingen. En ook of er nog exen in het spel zijn. Of dat die ander al een andere relatie heeft. Dan komt die ook best wel vaak uit. Dat vind ik heel erg leuk. En ook dat er deze vind ik vooral heel erg leuk. De Muscle Man met de spieren. Die vind ik echt, dat is een van mijn favorieten, zeg maar.
En wat ik ook heel erg, ja, die vind ik gewoon geweldig. Dat is deze kaart. Dat is een 40 masker. En die staat voor ontgoocheling of dubbel gezicht hebben. Of dat je eigenlijk je beide ouders te vriend wil houden op de een of andere manier. Kan niet verstaan. Waar de masker ook voor staat is voor creativiteit. Waar ik blij mee ben, is dat in de Expanded Lenormand, er zit dus naast de vogels, nummer 12, zit extra vogels en ook nummer 12. En die gaan vaak over diepe gesprekken. Dus als deze gaat over chit-chat, small talk gesprekken, een beetje gezellig flirten, een beetje gezelligheid. Gaan deze echt over diepe gesprekken, positieve diepe gesprekken of nadenkgesprekken of wat wil je met de relatie, dat soort gesprekken, daar gaat het over. Trek je ze samen, heb ik gemerkt, voor mij geldt het zo, als ik voor klanten trek, dat het gaat over smooth talk. Dus mannen die een praatje willen houden, maar dan eigenlijk meer, weet je wel, zo'n smooth talker die jou die mooie praatjes heeft, gladde praatjes heeft. Dus dat heb ik als ik ze samentrek. Daar gaat ze daarover. Bij de kippenlenormand, en dat vind ik op zich, je had eigenlijk de lenormand, als ik de lenormand zelf ook zou doen, zal ik welke voor kiezen om deze er ook bij te doen. De false person, dus de valse persoon. Dus eigenlijk had ik nog wel mist bij de lenormand dek wat ik zelf heb, het hier een Marchetti, die mist best wel. Want die heb ik al een keer gelegd, waar die in uitkwam en dat is zo duidelijk en zo veel meer duidelijker. Dus ik vind dat een hele mooie aanvulling, ook voor de gewone lenormand. Gebruik jij de kippenkaarten en de Lenormand wel eens samen? Of ben je dat van plan om te gaan doen? Nou ja, het wordt wel moeilijk, want hoe vind je dan de verborgen kaart? En het is ook best wel lastig, omdat bijvoorbeeld, ik ben gewend 12, dat de vogels zijn. Ja, 12 is hier, hele andere afbeelding. Als ik het ga doen, het is op zich een hele goede vraag. Als ik het ga doen, zal ik die false person waarschijnlijk erbij nemen. En misschien ook wel andere kaartjes, maar ik zou het wel minimaliseren, want ja, ik wil natuurlijk soms wel de verborgen kaart vinden en dat gaat het niet worden. Maar in principe zou ik het al wel kunnen gebruiken zonder dingen op te tellen of zonder naar de getallen te kijken, maar meer te kijken van de betekenis wat eronder staat. Dus dat zou, in principe zou ik het kunnen en het zou ook zelfs wel een goede zijn voor een grote legging, voor een 36 legging, om dan ook een paar kippenkaartjes erbij te doen en een paar Lenormand kaartjes weg te doen. Dus het is een hele mooie vraag, dus het biedt best wel perspectief. Heb je nog iets aan de kijkers mee te geven omtrent de Lenormand kaarten? Ja, kijk of dit iets voor jou is. Of je er net zoals ik verliefd op kan worden, zeg maar, super belangrijk. Of je er een klik mee hebt. Op deze site kan je onwijs veel filmpjes zien. Hele verschillende soorten filmpjes ook. Ook in allemaal categorieën, playlists die ik heb gemaakt. Er komen nog steeds meer filmpjes bij over onderwerpen. Mocht er een onderwerp zijn waarvan je denkt van nou, daar zou ik ook wel iets over willen weten. Zeg het maar. Wie weet ga ik ermee aan de slag. En wat ik ook wil meegeven is, mocht je zelf behoefte hebben aan een reading die je zelf hebt gedaan, maar dat je wil weten van heb ik het goed gedaan, dan kan je mij benaderen. En voor €40 per uur kan ik jou daarin lesgeven. Of je zegt, ik heb nog wat vragen over de grote legging. Idem dito kan je mij ook benaderen en voor €40 per uur kan ik jou daarin lesgeven. Kan ook voor allerlei andere vragen zijn, persoonlijke vragen, wat je natuurlijk hier op de site niet zo gauw zou doen. Maar dat is dan een heel mooie aanvulling voor, zeg maar, jouw leggingen met de Lenormand. Ik wil je hartstikke bedanken, Maya, voor deze uitleg allemaal en voor deze interview. En Nou, super. tot de volgende keer. Graag gedaan en leuk dat ik dit heb kunnen doen. Dus dankjewel.